Guys, si Ibo. Ibo siya, no? Guys, ons doen het. Ons doen het. Oh, wat? Het tutorial. Het jou 5%. Op die release, die ding 75 punten heb ik gehoord. Ja, want dat is op een hoek. Het is zo. Ik weet jou. Gaat het volgens de YouTube channel zetten. Wat zei jij nou weer? Ik heb nog eens belangrijk mis. Het kan niet 3 jaar. Ja, we hebben 3 jaar. 5 jaar. Hij gaat voor niet. Sorry. Hoeveel Giant? Kom hier! Nee! Ik kom nergens. Ik kom nergens. Oh my god. Marcelo, hoe snel zijn dat nou zo? 5 jaar? Nee, alsjeblieft, los die goed. Blijf bij die blik label. So, what is the structure of the performance? Everyone. Iyan ba kayo Yeah, guys. At jou freaking si Will Takpon yun. Na iyan ba? Muna mo yun sa penokan po mo. Kaya naman may bang blay. One problem must come from the methanol unit, meaning the alcohol. Kena? Asustrasi. Astrati. Ay, di marami ko lang. Okay guys, everybody here. Pwede rugby. Kom eens in mijn klassie. Ay, la, isa rin pa o si Mani. Ik ga believe me into that. Ay, la, isa rin pa o si Anybody have a blessing here now? Kika niya naman You say what's right? Mania? Alright. Mania? Kana may sticker may potlood of Ja, hoe kan? Kana potlood of pentiken. Ik verkies dat jullie een pen teken. Alles wat je doet, dan gaan we geven. Hij structuren wat je teken. Teken het een pen alsjeblieft. Weet je hoe kom ik dit? Sê ons meer potlood. Aan die einde van die jaar, we doen maar pencil. Kan het meer? Die groot issue is, je kunt schrijven een potlood nou. Dat je misschien een fout gemaakt. Dan feed je je ding uit. Als schrijf je een nieuwe ding, als je verloor je zomaar waterstof in het proces van oorschrijven. Als je antwoord zomaar verkeerd wordt. For the children, they feel so uit en is dat binding wat je zomaar uitvee. And you lose marks for that. No? So the safest thing is to work in pen. If you make a mistake, you rather draw the line through the mistake that you made. And you rewrite your answer in pen. No? That's the best. That's our suggestion to the learners. Thank you. Ik schrijf aan mijn uitviepen. Wat zeg je? Ik was je te weapon to me. Alcohol in een methanol hier. Ik skip like I like now. Wat is hier rol? Swabels hier als ons is. Wat is swabels hier? Ja, schat ons allemaal is. Swabels hier is ons hart toe. Als een katalysator. Ze catalyst. Waar ga ik wel op mijn blijven? In the intermediate. Is hier rol? Hier is die rol, wat is die rol van een geconcentreerde swabels hier en hier, die reactie. Katalysator. Kijk hier even mijn zeker dan. Step 1. Schrijf je naam of formule van die anorganische product wat gevormd wordt. Wat is die? Water is een anorganisch Dat is al. wat gevormd Dat is een esterne. Ja, alles is zoals water.
Step 1. naam, zo ze kan naam. Ah. Ik heb nog niet beseft wat het is. Amper wil ik schrijven Easter. I don't appreciate eating in the class while we're working. Because you put away food outside the class. Chocolate is fine, lekker is fine, but it's not really. 7 dagen. Step 1. Ja, ze in. Guys, dit is mooi nou. Ha? Ik kom maar lopen. Die wat? Empirische formule en die ben ik het uitgevoerd. Step 1. Ha? Empirische formule. Ik kan het gaan doen. Het komt die eenvoudige vorm. Ze trekken dat bij jou. Krijg je een eenvoudige vorm. Piercingsvraag op. Guys, the functional group. Jong, maar je mooi volgens mij. En volgens mij. Dat is alles aan.